Goedendag. Dag Bas, van der Zwaan. Och, dat kent mij. En die andere hier. Ziet geen hard aan het werk, meneer. Zoals we motten vandaag. Dag Bas, hallo. Hallo. Ik heb het vermoeden dat dit een onverwacht genoegen gaat zien. Ook je dat. ziet, je hebt zo'n vriendelijke uitstraling. Alleen dan, ja, wat heb ik daar aan te danken? Nou ja, wie... Ja? Nou, ik zal heel... Een plezier aan het werk, denk ik. Wat die uitstraling. Ja. Niet? Nou, als dat zo is, perfect. Juist, precies. Want we Ja. reden hier net langs. Ja, En toen zogen we het Israël stond, ja, maar dat er niemand bij was. ja. En toen reden we onder het tunneltje door. En toen zogen we het vrachtwagentje met het kraantje. En toen, ja, met 3 man kunnen we dat wel samen Ja. eind en eind bij elkaar optellen. Ja. En toen dachten we van, dat moet de al Iserkeel zien. Dat is het. Ja, Knapen, wie? ja, precies. De Wil. W van Wiel. Juist. Wiel, hoe lang zit ze al in de Aldiezer? Vanaf, ja, dat ik hier geboren ben. Hey, Ja, en hier woont ze nog steeds. daar woon ik nog steeds. Ah, Ik woon op nummer 3 en op nummer 1 woont mijn elders. Mijn vader, mijn moeder is gestorven, van 2 jaar terug. En dit is mijn geboortehuis. en pap, die woont er nog. Die woont er nog. En dit woont ze op 3. En ik woon op 3. En wij woont er nog bij dich allemaal. Ja, mijn vrouw. Ging in de toezoet. Dus. En wat deed die vader vroeger? Ook hetzelfde. Echt hoor? Juist. Ook wiel. Wiel en wiel. En mijn grootvader, die is hier begonnen in 1925. Die was ook wiel. Toch niet ook met Aldiezer? Of? Ook met al die zo. Dus- En ik heb een zoon van 32 en die had ook wiel. Zo. Wiel! Wat is dat? Ja. Dat En zal... die zit ook in een handel. Maar- Die gaat er ook mee door. Die neemt het van deze heuvel. Juist. Ja, ja, Wat ja. leuk. ja. Dus Dus dat... een paar jurkjes en dan mag jij deur van hem, van mij. En hij heeft er ook zin in ook. En dan vindt ze tegen het goed geweest? Och ja, dat blijft toch meedoen. Ja. Ja? Zolang het nog gaat en gezond blijft. En goed kan bewegen. Wat is er leuk aan, Wiel? En dat geleur met Alt-Iser die ganse leven? Ja, wat is zo leuk aan. Daar best ze ingegroeid als kind. En daar is altijd mijn vader met gegaan als ze vrij had van school, vakantie had. En zo is dat erin gegroeid. En dan zus op een gegeven moment zus ze er die broodwinning in. En dan vind ze het leuk. Ik kom ze iedere dag bij andere mensen, andere bedrijven, veel, vaste klanten. Dus iedere dag bij andere mensen. En reist ik in de verloren urkes, reist ze dan ook wel eens rond om te kijken of er nog ergens wat... En wat voor een verloren, die heb ik geen. Nee? Nee. Of wat wil ze er met zeggen met verloren uren? Nou ja, ik heb heel mysterieus, maar als ik wat Alt-Iser heb in de garage of zo, Ja. hoor ik vanavond wil, Ja. ik leg het aan de stroot. Ja, Nou, en dan gaat geen een dag over in, dan is het weg. dan is het weg. Ja. Maar bist ik ook zo investeer, zo een beetje zo rondrijden? Nee. Wel, als ze mij bellen, particulier, dan kom ik het horen. Maar hoofdzakelijk heb ik alles met bedrijven. Oké. Ja, vaste klanten. Juist. Dus veel... En dan iedere dag, ja, van 's morgens 7 tot 5. En zo tot 's morgens tot 12. Want dat is een dagtaak. 7 tot 4 baan is dat. Juist, een dagtaak. En dan houst ik de pen erin. Ja, een viever, dan wil ze de pinder, maar ja, weet ze. De mensen weten dat ze erbij woont. Dus die komen toch. En vooral nu de dagen langer weer, hè, komen ze ook langer. Als een viever 's winters duister is, ja, dan komen ze bijna niet meer. Hey, wat duidt een kilo Iser op dit moment? 14 cent, 13 cent, 14 cent. Is dat, Ligt er wat? Nou, dat is behoorlijk gedaald, ja. Is de zak. Ja. Het heeft ook anders gestaan. Hoger. Waar komt dat door? Ja, economie. Ja, ja. Economie. En de bouw is slecht. En daar gaat heel veel metaal her, hè. De bouw. Lees zich er wakker van? Als die prijs... Ja, waar moet ze er wakker van liggen? Ja, dat weet ik niet. Dan denk ik dat ze dan geen leven meer is. Als ze daar wakker van moet gaan liggen. Het komt wie het komt. Hè? Wist ik altijd zo'n positief over Ja, geweest? jawel, jawel. Ja. Van wie is ze dat? Van pap of mam? Ik denk van allebei. Ja? Ja. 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 Dat moet knapen, dat moet dan toch wel een begrip zien in Tegelen. Als dat een Alt-Iser gaat, Ja, of niet? zeker. Ja. Ja. Ja, dat kennen ze allemaal. Ze weten allemaal waar hij zit, onder een nabbe. Ja.
In dit buurtschap, Nabbe. Nabbe? Ja. Het dit. Ja. Waarom heet dat Nabbe? Jo, waarom heet dat Nabbe? Het is altijd Nabbe geweest, dus ik heb nu anders geweten dat het Nabbe is. Het hij misschien ooit eens een keer in Riekenborg gezeten. De heel veel grond had je. En Ja, misschien door van de Holtmulen van de kasteel. Oh zo. Ja. Dat leed door. Door tunnelke links. Tunnelke links. Ja. Daar ligt de Holtmulen. Hey, en hij heeft dus Ja. altijd... Want eigenlijk, het is helemaal niet zo groot. Nee. Nee. Dat is ook niet nu, Nee. Hij heeft vroeger een pottenbakkenfabriek gestaan. Door waar die boom staan had, maar die Ja. is in 1968 afgebroken. En toen zoekt mijn vader, mijn grootvader, hier al een gedeelte van. Is hij dat? Dat is vader. Dan kun je een paar baan. Ja, Met een sigaar. de sigaar. Ja, dat gezien vrienden op televisie. O jee. Met die aai, wat bij dat beeld. Met die ei bij dat beeld. Oh, ja. Ja. Dat monument. Ja. Ja. Daar kun je aan. Met de pantoefels en de sigaar. Ja. Daar kun je af en toe eens kijken zo van of het heen, wie het heen een beetje reilt en zeilt. Dat de mich testen en de gaten rijden, dan zie ik het goed doen. Is dat nodig, vader, om hem in de gaten te houden? Om te kijken? Nee? Nee. Een leermeester geweest, dus. Hij heeft het ook van een goeie geleerd, of niet? Dat wel. Ja. Ja. Ja, nee, dat is toch wel, is toch wel te zien, ja. Ja? Ja. Allee dan. Dat is toch wel gelijkenis. Hé, en de kleinzoon, die ga je er nu van nemen? Is te hopen. Ja. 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 En hoe moet hij? Ook niet tegelen? Ja, dat moet ook een tegelen. En wie alles is hij? 32. Oké. En wat duidt hij nou? Er zit ook in het Er zit er al in? Ja. Oké. Ja. Maar hij heeft ook een eigen bedrijfje? Nee, die werkt bij mijn schoenbroer op de zaak. Dus die kraanmachinist. En de schoenbroer zit ook in het Aldizer? Juist. Ja. Ja. Is er iemand in de familie die iets anders duidt wil dan Aldizer? Ja, nee. Huh? Allemaal in de handel. Geweldig. Ja, allemaal in hetzelfde Ik werk. vond zeg het ik. wel interessant met die aai. Wat, ze zoekt zijn elders nog als ze toekomst zag, hè? Ja. Ja, die mevrouw die geloofde echt in het... Geloof je er niet in het leven nog een doet? Wat ik weet. Ik denk dat dat voor iedereen zijn eigen is, hè? Zullen we een geluidje of nee? Juist. Hè? Juist. Maar waren er 3 jongens verongelukt toen of waar waren voor die beesting? 4 jongens vermoord door de boswachter. Ja, oh ja. Ja. Omdat ze in de knieën gestruipen hadden. Och, nee. Voor in de knieën. Ja, heel veel in de knieën. Hoe weet jij dit? Ja, wie weet jij het? Ja, Zien dat de kinder? kleinkinder. Kleinkinder. Och, die is best wel opa. Oh, ja. Nee, god. Ja. Elisha en DeAngelo. Ja. En die zien van de zoon. Van de dochter. Van de dochter. Ja. Hoeveel kinderen is ze? 2. 2. Ja. En dochter zitten ook in de Aldi's? Nee. Ah, kijk, nou heb ik beet. Ja, nu is het beet. Vertel, Wiel. Ja. Wat, De schoenzoon deed vrachtwagenchauffeur. ja, wie anders de vrachtwagen, anders is dat ook Aldi's. Nee, dat toch niet de jongen. Los in een baas, dat maar niet duur. Oh, oké. Maar dan, de man ervan zit dus, van die dochter zit dus op de vrachtwagen en die dochter, Die is toes. die is toes met de kindjes. Ja, met de kindjes. Ja. Die heeft door de handen en wol. Hè? Van 6 en 2 jaar. Dus toen werd ze ineens een dagtaak. Hè? En wees er 6 en wees er 2? De jong, die Angelo 6. Oké. Meisjes tot 2. En wat is dat voor een manke? De kleinzoon? Is dat, Dat ja? werd een drammert. En een drammert? Ja, dat werd een doordouwert. Dat is misschien wel wat voor de Aldizer dan. Ja. Dan moest er harden zien en doorgaan. Ja, want ik neem aan dat er af en toe toch wel eens goed gehandeld zou moeten weer, of niet? Als ik met bedrijven werk, dan zie je dat meestal denk ik wel grotere hoeveelheden. Juist. Moest ze dan goed kunnen onderhandelen? Jazeker. Dan mag ze prijzen uit en de recente prijzen zijn al dagprijzen. Dus dat gaat allemaal per containers. Oké. En dan wordt het gewogen en dan wordt er afgerekend. En wat is nou... Hè, mocht ik ook eens een keer in de situatie komen dat ik moet onderhandelen? Ja. Wat is het geheim van een goede onderhandelaar? Het geheim van een onderhandelaar, ja. Eerlijk zien. Ja, toch? Ja. Eerlijk zien. Langs. Ja. Eerlijkheid duurt het langs. Dus de max gewoon een goede prijs en Ja. daar heel ze aan vast. Ja.
Geen koehandel? Nee. Niet lang liggen te... Nee, Oké. zeuren. Oké, dus duidelijk zien en eerlijk zien. Juist. En doorstiet de weegschool voor... Voor de weegschool, de achterweegschool en dan hebben we nog een openbare weegschool. Die grote was met de vrachtwagens vrij is. Maar die is niet één. Dat is een soort van weegbrug of Ja, zo. een weegbrug. Ja. En waar liet die? In Belveld ook op de trein. Dus als, Maar er zijn nog meerdere in de buurt. dus als de vrachtwagen vol is liggen, dan wil ze door wel eens overheen. Daar riepen we er vol en dan leeg. En dan weet ze precies het gewicht wat ze klein is. Als nou dadelijk de zoen het overneemt, hè, Ja. dan zit je hier, en er stonden hier straks twee van die mannen te kijken zo van Ja? wie de kleine zoen het er vanaf brengt. Juist. En de zoen in dit geval. Ja. Ja, mooi. Eigenlijk jongens, heb je het wel prima voor elkaar, hè? We Ja. doen het dus al dik 100 jaar. Ja, dat is 100 jaar. Dat zeg je net al. Ja, 3 generaties al dit. En de vierde die komt. Wiel, ik zou je zeggen, dat Ja. is reden voor een feestje. Ja hè? 100 jaar, Ja, dat zal het niet meer knapen lang. al die is er. Dat zal het niet meer lang duren, ja. Dan is het zoiets. Geef even een centje als het Dat zover doen we. is. Ja? Allee. Hey, bedankt. Goed. Wiel, Ja, bedankt. beste. Wiel. Wil- Niet te geweest. Nou. Weet dat het easy Hij is geweest. het niet gedaan, hè? Ja.